Now, for those who don't understand the feast, En voor zij die het feest niet begrijpen, first day of the seventh month, eerste dag van de zevende maand, Feast of Trumpets. feest van trompetten. Second day of the seventh month, Tweede dag van de zevende maand, Feast of Tabernacles. feest van tabernakel. So what we see here, Wat we hier zien, that this started dat dit begon on the Feast of Trumpets begonnen op het feest van trompetten and then went into the Feast of en Tabernacles. ging in het feest van tabernakel. So what we're seeing here, Wat we hier zien, that as they're returning, terwijl ze terugkeerden, they place great emphasis on the feast. hebben ze heel veel geïnvesteerd op de feesten. I think it is great wisdom Ik denk dat het een grote wijsheid is as we return to our first in-gathering dat wij terug zijn naar onze eerste samenkomst, that we invite Rabbi and his lovely wife dat we de rabbi en zijn lieflijke vrouw hebben uitgenodigd to come and share with us om met ons te delen about the feast over de feesten. as we talk about Terwijl we praten over restoration, herstel, revive, opwekking, renew, revive, restore. vernieuwing, opwekking en herstel. Because the pattern Want het patroon is you got to get back in the Word dat je terug moet gaan in het woord and then celebrate the feast. en de feesten vieren. Some of you may, I hope before this weekend, you may have only looked at feast as something religious. Sommigen, misschien, u keek alleen de feesten als een religie. But now that God has opened this door, Maar nu de Heer de deur heeft geopend, you'll begin to see the feast begint u de feesten te zien beyond a religious experience. buiten een religieuze ervaring. And you'll stop reading past them. En dan u zal starten om te lezen daarbuiten. And you'll take further from what we gathered this weekend. En u zal verder stappen op wat we hier dit weekend hebben And pray the Lord will continue to give you revelations, En we bidden dat de Heer u openbaring zal blijven geven. understanding En begrip about how this applies hoe to het, your life. hoe het in uw leven moet werken. I think we're living in a time Ik denk dat we in een tijd leven when God does want to renew us, waar de Heer ons echt wil vernieuwen revive us, en opwekken and restore us. en ons weer herstellen. But you gotta find all of that, Maar u moet dit alles vinden, not in gimmicks and games, niet in spelletjes, but in the Word. maar in het woord. There has to be a priority Er moet een prioriteit zijn of the Word. van het woord. God bless you. God zegen. Amen. All of the teachings will be able to, you'll be able to grab it. But let me do this because we got leaders here. We hebben leiders hier. And I, by now, after many of y'all know me for years, 20 years, where some of you more. En tegen deze tijd, jullie kennen mij al veel langer. But Bishop made a profound point. Maar Bishop die maakte een duidelijk standpunt. And this is directed to you and every person that does music. En dit is voor ons en ieder die muziek maakt. You too can run through a stop sign. Je kunt ook door een stopteken Your rennen. song list might have 500 songs. En je hebt misschien You 500 might have liederen, 10 songs. misschien 10 liederen. But you miss a moment. Maar je hebt de I andere told my gemist. wife, I said, we didn't need to go to another song. We hoefden niet naar nog een lied. Sometimes you need to understand. En soms moet je begrijpen. Your agenda is not God's agenda. Jouw agenda is niet Gods agenda. But when we get programmatic, we want to be a part of the program. But after all, I practice. Well, one of the things I do, I used Soms to willen we door sing. een programma heen. I used to sing a lot. En ik heb heel veel gezongen. And I know how it feels when you practice your song. En ik weet hoe het voelt wanneer And je they skip your lied hebt song. gespeeld en ze slaan jou niet over. Before I was in Jesus, that used to make me mad. Maar voordat ik in Jezus was, werd ik daar boos om. And then when you're a young preacher, you always want to preach. En wanneer je een jonge prediker bent, wil je I'd altijd rather sit prediken. down and listen En ik zit liever en and luister. hear the word En ik luister naar het woord. than really to have the burden to bring the word. Dan de last hebben om het woord te brengen. But it comes with maturity. Maar het komt met die volwassenheid.
But I'm glad you made that point. Maar ik ben blij dat je dat punt Because out of the maakt. mouth of 2 witnesses, let every word be established. Want uit de mond van 2 getuigen laat alles vast. I said to my wife, we missed a moment. En ik zei tegen mijn vrouw, we hebben een moment gemist. And most normally I would have just came on up here and just took the service over. En meestal zou ik gewoon gekomen zijn om de dienst over te nemen. As you know, we do. But En zoals I je weet said, dat we doen. you know, and then he had a teaching moment about it. En toen had hij een onderwijs erover. So now it's no offense. En het is nu geen aanstoot geven. It was just taught. Het is gewoon And geleerd. everybody gets it. En iedereen begrijpt het. You know, because musicians switch out on certain songs and we get stuck on one song, then that's my musician. How you Want doing? soms gaat And then de liederen worden he veranderd. don't get to play. En dan kan de andere niet spelen. But he did all of this practice. Maar er is helemaal geoefend ervoor. Say with me, preparation is Voorbereiding never lost time. is nooit verloren tijd. Let us stand all over the building. Laten wij staan hier in het gebouw. Just lift your hands. Laten we onze handen opheffen. Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom. My Prince of Peace. Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace. Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Now here's what I want you to do. So many times Dit is wat ik wil dat u doet. En zo vaak, when someone says, praise the Lord, wanneer iemand zegt prijs de Heer. you know, I had to stop the people in Sri Lanka and India. En ik had de mensen in Sri Lanka en India moeten stoppen. I would say, praise the Lord. En ik zou zeggen prijs de Heer. And they would say, praise the Lord. En dan zeggen zij prijs de Heer. No, I said, praise the Lord. En nee, ik zeg juist prijs de Heer. You say hallelujah. Dan zeg jij halleluja. Praise the Lord is not praise the Lord. Prijs de Heer is niet prijs de Hallelujah Heer is te praise the zeggen. Lord. Maar halleluja betekent prijs So de many Heer. times we, as he said, we know about and around church. En zo, zoals hij gezegd heeft, zo vaak weten wij over de kerk. En wat er om But heen God gebeurt. would love to hear the fruit of your lips. Maar God wil de vruchten van onze lippen He horen. would love, you know, I was sharing with my wife, En ik deelde met mijn vrouw. and I was, you know, she tells me all the time, En ze vertelt me elke keer. because I am a dad of girls. En hij zegt, ik ben een meisjesvader. One of my daughters used to say to the other daughter, En een van mijn dochters zei tegen de andere dochter. you got 5 minutes with daddy. Je hebt 5 minuten maar met pa. Because if you don't do it in 5 minutes, he's going to answer your question. He's going to solve your problem. Want als jij het niet kan
voor elkaar kan krijgen met 5 minuten, dan gaat hij je probleem oplossen. Girls really don't, and women all the time don't want that problem solved. En vrouwen en meisjes die willen vaak niet hun problemen opgelost hebben. No offense to women, they want you to listen to their problem. En geen aanval voor de vrouwen, maar ze willen dat je luistert naar het probleem. Those girls are so smart. You got 5 minutes. Maar die vrouwen waren zo slim, ze zeiden, hey, je hebt 5 minuten. Because on the 5th minute, he's going to give you a solution. Want na 5 minuten geeft hij je een oplossing.